Onze wereld verandert voortdurend. Soms lijken al die snelle veranderingen wel op fictie. De gebeurtenissen die me omringen doen me wel eens denken aan wonderbaarlijke transformaties, zoals in sprookjes. Dat gevoel brengt me naar de bron, naar het begin. Er was eens een tijd toen mensen probeerden een verklaring te vinden voor wat er met hen en in de wereld om hen heen gebeurde. Ze verzamelden alle kennis en wijsheid die ze hadden opgedaan en vervatten die in woorden en beelden om ze aan latere generaties door te geven. Zo ontstonden de mythen die op hun beurt weer geboorte gaven aan folkloristische sprookjes. De sprookjes van de gebroeders Grimm associeer ik met de manier waarop kinderen kennis hebben van de mysterieuze, enorme en onverklaarbare wereld. Ze vormen de poort waarachter een verre en interessante reis begint, vol met existentiële ontdekkingen. Dit lijken veel te algemene filosofische vragen. Ze lijken te veelomvattend voor het dagelijkse leven. Maar in werkelijkheid laten ze keer op keer van zich horen. Op ieder moment waarop we een keuze moeten maken. Zelfs als die keuze om triviale dingen gaat. De huidige samenleving ziet zich ook voor een grote hoeveelheid vragen gesteld. Eén daarvan is de vraag hoe verschillende landen hun nationale culturele identiteit zouden kunnen behouden. De wereld raakt onderling steeds meer vermengd. Te midden van dit proces zijn velen bang om de begrijpelijke en vertrouwde indeling in gebieden, talen, nationaliteiten en gebruiken te verliezen. Hier zijn nu de ogen. Zie je? Ja, die moeten we daar opnieuw. Слушайте, а можно тоже ей вот так же приколоть? Да. Ik ben een van diegenen die van elders zijn gekomen. Het willen verdedigen van het eigen territorium tegen buitenstaanders is mij vreemd. Maar waar ik me wel mee verbonden voel, is het willen begrijpen en behouden van de cultuur. Als ik naar de hedendaagse kunst hier in Duitsland kijk, krijg ik de indruk dat er een wezenlijk segment verloren is gegaan. Kunstenaars houden zich bezig met de toekomst of met het leven in het hier en nu, zonder naar het verleden om te kijken. Zelf leunde ik in mijn opvoeding en studie zwaar op de Europese cultuur, die me oneindig veel inspiratie voor mijn werk geeft. Знаешь, я бы все-таки вот эту пустила сюда. Voor mij komt al het nieuwe voort uit de bronnen. De bronnen van dat gedeelte van de cultuur dat buiten onze aandacht valt. Zijn oude dingen die niet goed samengaan met de nieuwste technologieën. Maar sprookjes en lokale folklore zijn juist een wezenlijk onderdeel van ons erfgoed. Ze zijn de basis waaruit het nieuwe ontstaat en waardoor het zich gesteund weet. Ze zijn als de wortels van een boom of het fundament onder een huis. Ik denk dat het juist nu van belang is die wortels te voeden. Datgene wat ooit de gebroeders Grimm inspireerde om
om hun prachtige sprookjes op papier te zetten, inspireert mij nu ook bij het maken van illustraties bij die sprookjes. Het bracht me op het pad van filosofische bespiegelingen en op het verlangen om hun belangrijkste ideeën in het licht van het hier en nu opnieuw te bezien. De romantici van toen waren bevangen door het ideaal. De natuur, liefde en verbeeldingskracht zijn wegen die leiden tot de ontdekking van de mens, tot kennis over zijn zijn. En door het kennen van het zelf leert men de wereld kennen. Sprookjes zijn in dit proces een instrument van waarneming, een bron van inspiratie, die ons vergezelt aan het begin van onze individuele reis. Net als zoveel heb ik oneindig veel vragen over de schepping. Ik ben als een pelgrim die op zoek gaat naar zijn eigen antwoorden. Ik ben op weg naar mijn eigen sprookjesland hier ver vandaan. Ik teken de wegen die ik heb afgelegd als een kaart van het mij omringende gebied. Deze kaart, die steeds meer vaste vorm begint te krijgen, is het eerste deel van mijn project Dreamwalkers. Ieder mens wordt belichaamd door een sprookjespersonage. Ieder sprookje staat voor één van mijn vragen. En wanneer ik het antwoord weet, zet ik de bakens uit, opdat anderen het kunnen vinden. Die bakens zijn de tovervoorwerpen die je in ieder sprookje tegenkomt. Ieder van deze objecten werkt als een katalysator die zijn eigen verhaal voortbrengt. Ze zijn de sleutels die ervoor zorgen dat het hoofdpersonage aan zijn transformatie begint. Het voorwerp verandert zijn lot en begeleidt hem naar een ander niveau van bewustzijn. Ieder van ons komt in zijn of haar leven zulke magische dingen, mensen of situaties tegen die de koers van onze reis volledig kunnen veranderen. Uiteindelijk krijgen we antwoord op onze vraag. Maar kennis brengt steeds weer nieuwe vragen met zich mee. Het tweede, driedimensionale deel van mijn project heet dan ook Magic Things. Thank you.
pelgrims, zoekers van de waarheid en het absolute geluk. Dat zijn mijn helden. We zijn in deze wereld aanwezig om kennis op te doen en de weg voor onze nakomelingen te bereiden. We zijn hier om verzoening te vinden en nieuwe ontdekkingen te doen. Ieder van ons doorloopt zijn eigen pad, dat zowel geografisch als spiritueel van aard is. Soms zijn we zelf de reiziger. Op andere momenten verwelkomen we andere reizigers. We kunnen met hen samenwerken, maar we kunnen ook een tegenkracht vormen. Het sprookje is een gids die ons door het leven en de wereld leidt. Met mijn project probeer ik een bescheiden, maar rijk gevulde visuele reisgids te maken die behulpzaam kan zijn bij de interactie met het zelf, met elkaar en met de omringende wereld.